Hallo, welkom op mijn YouTube kanaal. Mijn naam is Leroy en ik ga vandaag de Open Orakel dagkaart reading doen voor 15 mei 2021. Ik ga drie kaarten voor jou nemen. De tweede. En dan wil ik gewoon heel makkelijk eens de eerste. De eerste kaart voor vandaag is: zeggen wat je denkt. Oké. Misschien heb je daar wat moeite mee of loop je wat vast in emoties, gevoelens. Ga het dan meer delen, uitspreken en vandaag even extra zeggen wat je denkt, wat je voelt, wat je ervaart. En doe dit op een eerlijke, respectvolle manier. En dan lost dat zeker het een en ander voor jou op. Oké. Erg belangrijk om dat eens durven te gaan doen en ook op te ruimen, los te laten. Kaart nummer 2. Oké, naar de zee. Misschien ben je soms even weg van alles of misschien ben je even terugtrekken op jezelf. Dan mag je dat vandaag ook extra even durven te gaan doen om even te transformeren naar een nieuw stuk voor jezelf. Misschien even een belangrijke meditatie te doen, waardoor jij jezelf dan ook beter en sterker gaat voelen. Dus durf dit te ondernemen. Oké. Dat is kaart 2. En kaart nummer 3 is: oké, kijk, en het combineert zich heel erg mooi. Zeg wat je denkt na de zee. En de derde kaart is: vergeving. Oké. Waar we het al over hadden. Dus het loslaten, het oude los te laten. Durven te vragen voor genezing. Of jezelf ook te healen, te genezen. Groei, durven te groeien en medeleven. Medeleven te geven, maar ook medeleven te ontvangen. En te vergeven is natuurlijk het sleutelwoord van deze kaart. Oké. Ga ook misschien even naar buiten. Ga misschien even de natuur in. Ga misschien even werken extra vandaag met de kleur groen. Dan kun je ook extra misschien even wat energie en kracht gaan geven. Dus durf dat aan te pakken. Dus zeggen wat je denkt. Niet bang zijn. Even een moment van rust nemen. Misschien eerst een moment van rust nemen voordat je dit gaat doen. En uiteindelijk ook gaan voor de energie van vergeving en het een en ander los te laten. Oké, mooi. In ieder geval weer bedankt voor het kijken. En doe even een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. En laat hieronder even een reactie achter. Vergeet je dan natuurlijk ook even niet te abonneren op mijn YouTube kanaal. Als je dat nog niet hebt gedaan. Tot de volgende keer. Hoi hoi.